Parlamento número 12 está instalado. Na sala de parlamento de Aruba está instalada e 21 membros novo que forma parte da constelação novo de parlamento de Aruba. Cada que representa um partido do parlamento a juramentado em presença de Sua Excelência Governador de Aruba, Sr. Alfonso Bucaut. Para a fracção de Partido Futuro é instalada Gerlin Cruz, Zo waarlijk helpen met God Almachtig. Geoffrey Wever Dat verklaar en beloof ik. e Gino Gulu. Dat verklaar en beloof ik. Para a fracção de MEP é instalada Evelyn Wever Cruz, Zo waarlijk helpen met God Almachtig. Andy Cruz, Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Xiomara Maduro, Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Hendrik Tevreden, Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Rocco Chong, Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Shailini Tromp-Lee, Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Edgar Vrolijk Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. e Dangi Odeberg. Dat verklaar en beloof ik. Para a fracção de AVP é instalada Jennifer Arends Reyes, Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Wendrik Cecilia, Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Sonali Fernandez Acosta, Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Clifford Heiliger, Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Stephanie Sevinger, Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Mike de Mesa, Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Arthur Dowers, Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Mike Eeman Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. e Mervin Waitras. Dat verklaar en beloof. E para a fracção de PPA instalar Otmar Odeberg. Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. A terminar a cerimônia com foto-op de constelação nova de Parlamento de Aruba junto com Sua Excelência Governador e Grifir.